Hier in het Friese Veenwouden staat er nog enige nog overgebleven Friese torenstint uit de middeleeuwen. Wat is het verhaal achter deze stint? Dat gaan we vandaag bekijken. De Friese gemeenschap in de middeleeuwen was een echte vetermaatschappij. Dit wil zeggen dat adellijke families constant met elkaar in strijd waren, of in ieder geval elkaar bedreigden. De adelen zagen zich dan ook genoodzaakt, de edelen zagen zich dan ook genoodzaakt om zich te verdedigen. Dit deden zij door zich te vestigen in verdedigbare woningen. Zo is hier ook in Veenwouden, hier zien wij een verdedigbare torenstins. Dat wil het woord stins eigenlijk zeggen. Een stins is een stenen woning die verdedigbaar is en vaak bewoond wordt door een adellijk persoon. De defensieve waarde van deze stins werd naast de stenen omwalling vergroot door een gracht, schietgaten en een verhoogde entree. Ooit stonden 500 van dit soort verdedigingswerken door Friesland verspreid. Vandaag de dag resteert alleen de torenstins in Veenwouden.